Dit is het Frieske Nijs van toonsdag 14 april. Jens een bot verslaan na slim dodelijk ongeluk. Wiet Massen maakt het hem op voor stil protest in AZC. En Oudkerk wil weer een onttrekkelijk dorp worden. Goeien en welkom bij Jood. Het Friesk Landbouwmuseum is een heel bijzonder stuk behangrieker. Het gaat om een kunststuk dat jet iets aan de morgen hong bij de Riekeleur. Schilderde troch de Dokkumer-kunstenaar Allert van der Poort. Bijzonder, want van die tijd binnen haast geen kunstwerken van Frieske landschappen te vinden. Het is een reis waarom in de tijd had je bij dit behang delrennen. Krijg had je even struinen door de graiden van Friesland in 1800. De directeur van het museum is dan ik vol van elk detail. Het is een hele goede BM-schilder. Dat is ook een kunst, om een BM goed te schilderen, als dit zo is. Die blijtjes is zeker. Nou, dit is voor ons de grootste onwinst die wij kregen, laat ik dat voorop stellen. Dus wij zijn er verschrikkelijk wies bij. En het jouwt ook een heel mooi, het jouwt een prachtig beeld van hoe Friesland er in 1800 uitzag. En dit is haast de eind van Jood. Maar Roelof Lausma die vertelt eerst wat er in Bient zit. Ik iets met schilderijen, toch? Joop Huisman? Ja, Joop Huisman. Ja, ik moet even uitdenken. Ja. We hebben 4 onderwerpen. Ik weet het net. Ja, ik weet het wel. Ja. Maar we hebben een hele belangrijke vraag die we beantwoorden willen. Want krijgt Friesland er weer eens een speler bij die het in het Nederlands overtal komt? Een nieuwe trainingsmethode die maakt ter verzwaag je. En die laten we hier zien. En de Frieske regisseur Mirjam de Wit die maakt een film over de cafébron in Volendam. En de praatwerk, zij zit hier om de route te vertellen, de mooie beelden daarvan zien. En in onze reportage riegen hebben wij de laatste aflevering over het Joop Huisman project. Ja, maar kijk, dat heb ik vroeger ook gedaan. Even sekje rollen. Sekje rollen? Ja. Nou, je gaat een paar pakjes drum in de week, maar 2,5 pakjes sek in de week. Het is allemaal rookvlees wat hier voor je staat. Ja, pak je rookvlees. Nou, dat en nog volle mirazen nu biedt. Hartstikke mooi. En ons vier het Nijs. Morgen dan ben we er weer. En manier om 6 uur is er alweer Nijs op de radio. En 24 uur Nijs op omroepfriesland.nl of de Omroep app. Ik wens je nog een hele mooie junta. Doeg!